Grutfeest in Moarre. Leembedrijf J.K. Dijkstra en Zoon vierde sneun het 100-jarige bestaan met een iependij en een besletten feest op de Joen. Honderden gasten en oren belangstellend vergappen haar middags aan het indrukwekkende machinepark van het familiebedrijf. Maar trots dit moderne materieel en de gayworking met collega's is Dijkstra al een eeuw lang een sterke speler in de regio. We hebben veehouderij, we hebben akkerbouw, betjenen wij en ondernemerij in de voor gemeenten, Meerboten, Hekkelen. Dus wij zijn heel breed en zetbaar. En doordat we breed en zetbaar zijn, loopt het rendabel de boel. En dan kun je meer uit machines broeken. En nu ben wij sinds 2 jaar ben wij mijn collega doen we wat meer samen, de Graaf uit Wierum. En daardoor wordt machines veel productiever. Dus, want de investering ben gigantisch geworden. Dus door samen meer te doen, wordt het rendement beter. In de landbouw is de oorroende decennia een soort verloren. Skaalvergrutting en viergaande mechanisatie. Dijkstra had hem er altijd goed op aanpassen kunnen. Alles gaat volle hudder. De capaciteit is gigantisch gaan. Vroeger dienen ze een heel hectare combine. En nu doen we 2-3 hectare door we inhoeren. De kracht, de hakselaar, roem je zo 4 hectare inhoer op. En vroeger dan dienen ze een heel per oer. En dat is de kracht. De boeren worden groter, alles wordt groter. Dus alles moet ik hudder. En daar moet je op aanpassen. De takken zochten voor het bedrijf rooskleurig uit. Wat Dijkstra onbelangrijk wordt er nog eens 100 jaar bij onplakt. We zijn nog bezig met een compostering op te zetten. Dat ben een nijste plan. En verder zou we terugdraaien. Ik wil net te groot. Ik wil geen 100 man in het werk of weet ik wat. Ik draai zelf ook altijd mooi, vind ik mooi. En samen weer terug. Is dat ook de kracht van een familiebedrijf? Nou ja, mijn zoon die er sinds verleden jaar bij kwam. En had ik nog een zoon en die wil ik graag. Dus, maar ja, die is wat jonger nog. Dus ik ga vanuit een paar jaar dat die er ook bij in zit. Dus, en dan op naar de volgende 100 erbij.